Ja, wat we allereerst doen is niet alleen bij Does moeten zijn, maar met name de bestemming Nederlandse Antillen, Aruba en ook Suriname, het Caribisch gebied, onder de aandacht van de mensen te brengen. En als Does Travel en Caduci Tours is de specialist op die bestemming. Dus niet alleen het aanbod, maar wij weten, we hebben de netwerken daar, we hebben ook een organisatie op Curaçao. En we kunnen de mensen heel goed vertellen, naast het vlucht en verblijf, wat ze daar allemaal kunnen beleven. En of het evenementen er zijn. Wij verwachten, natuurlijk weten we dat er een crisis over de hele wereld is. Dat zal niet positief kunnen werken op de reis qua groei. Maar tegelijkertijd kan de reizen naar een bestemming als de Antillen Aruba kan toch groeien, geloven wij. Omdat de mensen wel bewuster gaan nadenken waar ze naartoe willen. En veiligheid willen ze hebben en zekerheid. En daar zijn de Antillen en Aruba en ook een stukje Suriname voor het ecotourisme staat gewoon hoog aangeschreven in de wereld. Wat is uw algemene indruk van de beurs tot nu toe, van de mensen die uw stand hebben bezocht? Nou, heel belangrijk is dat de mensen heel erg geïnteresseerd zijn. Ze zijn natuurlijk heb je het internet, we zijn ook actief op internet met Caribbean.nl. Maar de mensen die hebben zich goed voorbereid. De gemiddelde leeftijd is wat hoger, dus het is vanaf 35 jaar en ouder wat wij zien aan de stand. En ze hebben specifieke vragen. Ze vragen niet meer direct zozeer met wanneer ze kunnen gaan. Ze weten er zijn dagelijkse vluchten naar de Antillen. Ze weten goed het hotel, maar ze hebben echt specifieke vragen. Van op kamerniveau of nieuwe accommodaties of wat te beleven is. Ze zijn goed voorbereid. En het leuke ervan is, op de eerste dag hadden wij ook al boekingen. En ook op kantoor, dan zie je dat we hier geven direct de offertes af. En de mensen kunnen dat hier tegelijk boeken met de beursaanbiedingen. Of ze hebben de komende week om erover na te denken en dan bellen ze op ons kantoor. En dan kunnen ze de boeking alsnog maken. Is dat zo'n crisis, of ja, crisis, het woord is vervelend, maar in ieder geval dat het iets minder gaat in de economie, heeft ook zijn voordelen voor de mensen thuis, zeker. Omdat de KLM nog nooit zo vroeg zijn tarieven heeft verlaagd, zelfs ook voor de carnavalsperiode. Aruba hebben we 55 jaar carnaval en het tarief van Curaçao, als ik me niet vergis, is nu het ticket €180. Plus de luchthavenbelasting kom je iets van rond de €500, €510 naar Curaçao. En dat moet je wel boeken tot en met 26 januari. En voor dit jaar verwachten we dat er nog meer acties zullen zijn, zowel van KLM als van Martinair, die hun tarieven zullen verlagen. En de hotels en de appartementen die zullen ook hun tarieven met aanbiedingen komen. Je zou nog iets van Does Caribe willen laten zien, dat de mensen dus mogelijk maken om de tickets in gespreide betalingen mogelijk te maken. Kunt u daar iets concreter in zijn? Zeker. Wat we hebben gedaan voor onze klanten, we hebben het ook gemerkt aan de balie. De reissom is vrij hoog. En de mensen en u thuis, die gaat nooit alleen of met kinderen, met z'n vieren en je wil met het hoogseizoen gaan. Dan ben je soms al snel 4 keer €900 kwijt, €3600. Als je nu betaalt, als je die tickets wil hebben, dan als je naar de KLM gaat of naar Martinair of overal anders, dan moet je alles in 1 keer betalen. Nu voor het vertrek in juli. Wij vinden dat geen rechtvaardige zaak. Voor ons is het allemaal moeilijk om zoveel geld in 1 keer te betalen. Wat we hebben ontwikkeld is dat de mensen op Caribbean.nl, onze website, gewoon kunnen boeken voor het hoogseizoen. Ze boeken het laagste tarief voor het hoogseizoen over 6 of 9 maanden. En ze kiezen dan voor de voorwaarden dat ze gespreid kunnen betalen. En dan hoeven ze alleen maar een aanbetaling te betalen. En dan is de boeking helemaal gegarandeerd. En wat wij ook tegen de mensen zeggen, dan is mijn paga tiki tiki of poco poco. Dan mogen de mensen zelf bepalen hoe snel ze kunnen betalen tot aan vertrek. En dat is afhankelijk van de ticketvoorwaarden. En ik denk dat dat goed is voor de mensen om te weten. Want anders als de mensen het geld nu niet allemaal in 1 keer hebben om te boeken, dan gaan ze sparen. En dan gaan ze bijvoorbeeld in mei boeken voor juli, maar dan zijn de tarieven veel hoger. En dat is een nadeel voor de mensen. En daarom hebben wij iets moois bedacht. En het leuke van ons is, als je je helemaal comfortabel wil voelen, dat je bij ons ook in het Papiamento kunt boeken.
Dus dat is om onze cultuur en het cultureel erfgoed vast te houden en dat je je prettig voelt ook op internet bij ons. Mi por pavimento un tiki, pero está bom di pabuk na pavimento na Caribbean.nl.